We willen graag beginnen met de IBOB. De eerste deelnemer is in de baan, Giovanni Antkowiak en met Menske van het Zuiderend. Giovanni, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
paard, sympathiek gereden, sympathiek paard ook, maar mist toch in alles nog weer te veel het dragen. Blijft te veel neerwaarts. Stap is daarentegen wel goed, wel ruimte en voldoende taktmatig. De draf mag echt meer bergop en blijft te weinig gedragen, gaat dan toch te gehaast. Waarbij wel een goede techniek in het voorbeen laat zien. En de galop is ook te veel neerwaarts en heeft ook nog wel te veel moeite met de balans. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 6,5, galop 6, houding en balans een 6, souplesse 6, schakelen een 6, impuls een 7, maakt een totaalscore van 70 punten. We gaan door met nummer 2, Anne-Rianne van FNR, met Zoe Kuintjes. Zoe, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar Anne-Rianne van FNR met Zoe Kuintjes. Een paard met een correcte stap, takmatig, maar waarbij we het achterbeen nog wel wat meer naar voren onder de massa zouden willen zien. In de draf, groot bewegend, veel afdruk, waarbij het tempo wel aan de hoge kant was. Ook daarin zouden we graag het achterbeen meer onder willen zien treden. Meer buiging in het spronggewricht. En het voorbeen is daarentegen wel heel mooi explosief. Hè, maar daarentegen mag het achterbeen nog wat meer kracht uitstralen. En dat zien we in de galopade ook. Ze heeft wel voldoende sprong, maar zou nog wat krachtiger van achter door mogen springen. We komen tot de volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7, totale score van 77. Dan gaan we kijken naar nummer 3, Amarant van Horp met Alessandro Hofman.
We krijgen nu in de ring nummer 4, Bente van Brouwersheim met Marit de Vries. Marit, als je zover bent, mag je starten. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 4, Bente van Brouwersiem met Marit de Vries. Heel netjes en correct voorgesteld. Het paard is in de stap, heeft wel takt, maar het voorbeen zou meer vanuit de schouder mogen treden en dan ook weer vanuit het achterbeen meer gewicht op mogen nemen, waardoor ze dan meer ruimte maakt. Hè. Dat is wat nog echt wel beperkt. De draf zien we eigenlijk datzelfde terug. Ze komt weinig tot dragen. Kijk, de aanleuning is heel mooi stil. Je stelt er netjes voor, maar ze mist daarin de ruimte. We zien wel in de verruimingen dat ze dan wel het voorbeen mooi wegbrengt, maar het achterbeen ook daarin toch weer meer tot dragen mag komen. De galopade, ze kan heel makkelijk schakelen in de galop, makkelijk achterop komen en ook sprong en balans houden. We zijn dan tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 6,5, de galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 7,5 en een totale score van 75 punten. Dan gaan we nu kijken naar nummer 5, Bente van de Oude Kleefse Baan met Mary Veurink. Merle. Sorry Merle, gewoon niet goed gelezen. Als je zover bent, Merle, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 5. Bente van de Oud-Kleefse Baan met Merle. Merle netjes voorgesteld. Een paard dat wel veel trit in de benen heeft, alleen inderdaad toch wel wat meer ruimte zou mogen tonen. In de verruiming zien we dat dan wel weer terug. Maar in de stap blijft hij ook wat kort. Het voorbeen zouden ze wat meer weg mogen zetten en dan van achteruit meer mogen doortreden. Galop heeft een beetje hetzelfde, dus wel bergop, heeft wel sprong, maar mist hier ook in weer de ruimte. En we zouden wel iets meer lengte willen hebben, ook af en toe in de hals. Ze blijft af en toe iets kort zo aan de voorkant. Verder is het beeld wel heel mooi constant hoor, heel fijne aanleuning. We hebben de volgende cijfers, stap 6, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen een 7, impuls een 7, maakt een totaalscore van 71,5. 72,5, sorry. We gaan door met nummer 6, Ditmer van de Boetemare. Met Esteliano. Esther, als je zover bent, mag je zo meteen beginnen. Succes!
Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en N arbeidsgeloof rechts aanspringen. Tussen C en N arbeidsgeloof rechts aanspringen. En dan B, E, B, grote golven en enkele stomme middengalop. B, E, B, grote golven, enkele stomme middengalop. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. KXF van hand veranderen middendraf. KXF van hand veranderen middendraf. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. KAF paard de hals laten strekken. KAF paard de hals laten strekken. Dan bij F teugels op maat maken. F teugels op maat maken. Dan F, X, G, wenden. F, X, G, wenden. Tussen X en G, houden, groeten. X en G, houden, groeten. We hebben gekeken naar Dietmar van het Buttemere met Esteliano. Een paard met heel veel zweefmoment, veel afdruk in de draf, veel triet ook in de benen. Waarbij ons alleen wel opvalt dat het rechterachterbeen soms wat scheef onder de massa wordt geplaatst. Maar het paard heeft wel veel ruimte. In de stap, ook daarin, het paard heeft heel veel ruimte, takmatig en is heel vlijtig. De galopade, in de linker galopade veel sprong en ruimte, springt hij mooi berg op. En zou ook daarin toch het achterbeen wat actiever mogen ondertreden. En rechtsom zou hij in de galopade meer mogen rollen. Dus zich wat losser mogen laten in die rechter galopade en daarin ook weer wat meer sprong mogen maken. We komen tot de volgende punten. De stap een 7, de draf een 7,5, de galop een 7, houding en balans 7,5. Souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5, totale score van 79,5. Dan gaan we nu verder met nummer 7, Else van de Popolare met Helene de Haas. Helene, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 7, Else T. van de Boppelone, met Helene. Ja, echt heel fijn voorgesteld, heel mooi open in de aanleuning. En een hele fijne draf, maar we missen toch in de stap en de galop de ruimte en de balans. Vooral in de stap blijft ze kort, buiging-spronggewricht is te weinig, stapt dan te weinig door naar voren. Is wel taktmatig, galop heeft een beetje hetzelfde, mist lichaamsgebruik en losgelatenheid, kan ook wel door de spanning komen. Ja, de draf is gewoon heel fijn, veel balans, veel afdruk, veel veer. Daar hebben we echt met plezier naar gekeken, maar het is gewoon heel jammer van de stap en de galop dat ze daar zich zo strak houdt. En te weinig lichaamsgebruik dan laat zien. Dus ja, we hebben de volgende cijfers. De stap een 6, draf een 8, galop een 6, houding en balans 6,5. Weer door die stap en de galop. Souplesse hetzelfde, 6,5. Schakelen 6,5. Impuls een 7. Totaalscore van 73 punten. We gaan door met nummer 8, Guts, met Lilian de Waal. Lilian, als je zover bent, mag je beginnen. Succes! AXC Binnenkomen Arbeidsblad. AXC
We hebben gekeken naar Guts met Lilian de Waal. Een paard met een mooi voorkomen, heel netjes voorgesteld, mooi constant in de aanleuning. Maar we missen ook nog een stukje losgelatenheid. In de stap is vrij heel taktmatig, maar zou daarin ook wat vlijtiger mogen doorstappen en ook nog wat meer losgelaten. In de draf heeft het paard veel ruimte, ritme en afdruk, maar het achterbeen zou nog meer gewicht op mogen nemen. De galopade blijft wel mooi bergop. Het heeft ook sprong, maar daarin houdt hij zich erg vast in de bovenlijn. En waardoor je dan echt het stukje losgelatenheid lichaamsgebruik missen. Dan komen we tot de volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 7, de galop een 6,5. En dat heeft dus weer te maken met die losgelatenheid. De houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5. De impuls een 7 en de totale score van 75 punten. Dan gaan we kijken naar nummer 9, naar Havana Elmo's met Harmina Holwerda. Harmina, als je zover bent, mag je starten. Succes!
gekozen met Hermina. Heel netjes voorgesteld weer, Hermina. Het paard doet nog wat groen aan, wat we weer terugzien in de galop. De stap is wel takmatig en heeft wel ruimte, maar soms wel iets kwetsbaar. En af en toe is het iets ongelijk in het voorbeen wegzetten. De draf heeft wel veel expressie in het voorbeen, maar zou van achter wat meer tot dragen mogen komen. Wat we dan ook weer terugzien in de verruiming. En de galop, ja, dat ene aanspringen links is natuurlijk wel ook nog wat moeizaam. En daar zien we dan ook wel weer dat hij nog wat groen is. Blijft daarin dus wel wat erg strak. En laat zich in die galop dan ook nog niet genoeg los. Heeft wel sprong, maar zou dan gewoon echt nog wat meer lichaamsgebruik mogen tonen. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7, galop 6,5, houding en balans 6,5. En dan vooral dus de balans op de voltes, waar ze nog moeite mee heeft. Souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, maakt een totaalscore van 73 punten. We gaan door met nummer 11, Serafina van Steendans met Debbie de Graaf. Als Debbie zover is, mag ze beginnen. Succes.
kijken naar Serafina van Steendans met Debbie de Graaf. Heel netjes voorgesteld, Debbie, heel correct. Paard heeft een takmatige stap, maar mist daarin lichaamsgebruik en nog wat ruimte. Ja, in de draf, hele functionele draf, maar ook hierin komen toch wel een stukje zweefmomenten. Het is wat gehaast. Ze mag meer tot dragen komen en dat zien we ook in de galopade terug. Daar zien we dat ze wat sprong en afdruk mist, maar ze blijft wel weer heel mooi bergop. Ze schakelt daarentegen wel weer makkelijk. Je springt bijvoorbeeld heel netjes aan. Ze komt ook weer heel makkelijk vanuit die galop weer terug naar die draf. We zijn dan tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6,5, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls een 7 en een totale score van 73,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 12, Geesje van Horp met Alessandro Hofman. Alessandro, als je klaar bent, mag je starten. Succes!
We gaan nu kijken naar nummer 13, Yveske van der Brink, met Pietie van den Berg. Pietie, als je zover bent, veel succes.
We hebben gekeken naar nummer 13, Yveske van der Brink met Pietie van den Berg. Pietie netjes voorgesteld, maar ze had echt nog wel te veel last van spanning, hè, waarbij ze zich heel vasthield in de bovenlijn. En dat zagen we jammer genoeg ook wel terug in de stap, waardoor de stap kort lang is. En daardoor miste de ruimte. In de galopade zagen we dat ook. Dan houdt ze zich te vast, springt ze te veel naar boven, te weinig naar voren, te weinig ruggebruik. Ze moesten echt meer sprong voorwaarts leren maken. De draf, ze heeft veel actie in de benen, maar daardoor komt ze weinig tot dragen. Hè. Ze maakt weinig zweefmoment. Dus ja, helaas konden we vandaag daar niet veel punten aan kwijt. En voor de stap kreeg ze dan een 5, de draf een 6,5, galop een 5,5, houding aan balans een 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 6,5 en totale score van 65,5. Dan gaan we kijken naar nummer 14, Hertog B met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je starten.
nummer 14, Hertog B. Jelme Ketelaar. Jelme weer netjes voorgesteld. Heel fijn beeld, fijne houding. Een paard wat heel ritmisch blijft lopen. We missen dan in de draf af en toe nog wel iets meer zweefmoment in die verruiming. Daar heeft hij nog wel wat moeite mee. Maar verder wel echt heel sympathiek. Blijft ook mooi de goede kant op lopen. De stap, daar zou hij wat meer ruimte in mogen hebben. Het voorbeen mag wat meer naar voren weggezet worden. En hij mist daarin een beetje lossigheid. De draf is inderdaad goed doortredend achterbeen. Maar dan in de verruiming dus wat meer zweefmomenten. Galop heeft voldoende sprong. Maar daarin zouden we ook in de verruiming iets meer rek willen hebben. Galoppeert wel de goede kant op. En ook heel veel balans en een functionele galop. Maar iets meer rek. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7,5. Galop 7, houding en balans een 8. Souplesse 7,5, schakelen 7, impuls een 8. Wordt 80,5. We gaan meteen door naar de menproef, nummer 15. Gesina van Oostenbrug met Agen. Agen Okkema, Agen, als je zover bent, mag je zo meteen beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar Gesina van Oostenburg met Age Okkema. Paard heeft een vlijtige stap, takmatig, met veel lichaamsgebruik. In de draf heeft ze wel veel ruimte, maar zou ze nog in het geheel wat meer bergop mogen bewegen. En dat zien we eigenlijk ook weer terug in de galopade. En daar heeft ze ook wel veel ruimte, veel sprong. En we zagen ook dat je in de rechtergalop dit jaar ietsje even wat meer ruimte geven aan de voorkant. Dat ze meer naar voren. En dan zag je in één keer, toen sprong ze een paar sprongen echt mooi de berg op. Dus we zien wel dat daar de mogelijkheden voor zijn. Maar over het geheel bleef ze in die galopade nog wat neerwaarts. We hebben de volgende cijfers gegeven. De stap een 7,5, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 7, een schakel een 6,5, een impuls een 7 en een totale score van 77,5. Nu hebben we even een kleine onderbreking, een kleine pauze. En dan gaan we dadelijk nog weer een keer verder met Age, met Lisa van Ridderdiek.
nog een heel jeugdig paard. Het lijkt ook vooral dat hij nog vaak wat kracht mist, is nog vaak wat onstabiel. Heeft echt wel moeite ook met ritme houden eigenlijk in alle 3 gangen. In de stap ook moeite, de takte en regelmaat. In de draf ook zou meer activiteit mogen houden achter en mist daarin nog kracht. Hij heeft wel techniek, maar laat het nu even nog niet zien. Het beeld is dan gewoon nog te wisselend in alles. De galop ook moeite nog met de balans en met de losgelatenheid in de bovenlijn. Dus we hebben de volgende cijfers. Stap 5,5, draf 6,5, galop 6,5, houding in balans 6, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 7, totaalscore 68,5. We gaan door met nummer 17, Jikke van der Shamrock, met Udo de Haan. Udo, als je zover bent, mag je straks binnenkomen en beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 17, Jikke van der Shamrock met Udo de Haan. Ja, een paard dat op zich wel kracht uitstraalt, maar toch nog wat jeugdig ook aandoet. Mag in alles nog wat stabieler worden. De stap wel takmatig, maar ook daarin zou wat meer ruimte mogen. In alle 3 de gangen zagen we eigenlijk ook dat ze wat meer lichaamsgebruik mogen tonen. Dus dat komt dan wel steeds terug. In de draf wel ruimte en ritme. Linksom in het begin zagen we toch nog wel wat taktfoutjes in de wendingen. Rechtsom niet, maar linksom wel. Dat werd beter lang de proef. En wat we in die draf ook nog wel misten was het stukje draagkracht. En dan vooral ook in het verruimen. De Galopade, ze heeft weer sprong, maar ze zou nog meer in balans mogen en meer opwaarts mogen doorspringen. We zijn dan ook tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 6,5 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen, een 7 voor de impuls. Totale score van 73,5. Dan gaan we nu naar nummer 18, Clara van der Broek vinden met Age Okkema. Age, als je zover bent, mag je starten. Succes!
EVE, rond de hals trekken. Tussen C en M, galop rechts. Tussen C en M, galop rechts. BEB, rond volgen en nog weer galop. Tussen F en A, ram. KXM, van de hand veranderen, middenram. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstap. KAF, vaag de hals laten strekken. FXG wenden, tussen X en G, hand houden en voeten. Chiara van der Broek-Vinnen. Een paard met heel veel houding en front. Zou af en toe wel wat losser in de bovenlijn mogen. Wat we dan ook wel een beetje terugzien in de stap. En daar stapt hij wel taktmatig en correct. Zou wat meer ruimte daarin mogen tonen, wat meer schoudervrijheid mogen hebben. De draf veel trit in de benen, mist nog wat kracht. En dat kun je ook zien in de verruiming. Daar heeft hij nog echt wel heel veel moeite mee. Galop heeft veel afdruk, heel makkelijk aangalopperen. En goed opwaarts. En dan rechtsom was hij ook weer iets losser in de bovenlijn dan linksom. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7, galop 7,5, houding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7,5. Maakt een totaalscore van 78 punten. 78,5. 78,5. Jammer. Nou, ja. We gaan door met nummer 19 zometeen. Luske Famke. Dus we wachten even op Luske Famke. En dan krijgen we daarna nog 20, hè? Ja. Ja.
We hebben gekeken naar nummer 19, Luxe Famke met Age Okma. Paard met veel afdruk en expressie door de baan gaat, veel houding. Mooi ritme in de draf. De stap is takmatig, maar daarin zou ze nog wel wat meer bodem mogen maken en wat meer schoudervrijheid mogen tonen. De galopade is een grote galopade. De rechte galopade heeft ze nog wat moeite met de balans. Heeft wel veel opwaartse sprong. En dat zal ongetwijfeld ook doordat ze nog wat groot is in die galopade rechtsom. Heeft daardoor ook nog wat moeite met balans. Of linksom was dat, sorry. Rechtsom was ze duidelijk beter en mooier in balans. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6,5, draf een 8,5, galop een 7, houding en balans 7,5, souplesse 8, schakelen 7, impuls een 8, totale score van 82. Dan geven we Age nog even de tijd om Age, Grietje K in te spannen voor de wagen. En dan zien we Age zo meteen weer terug.
Paard nog wat een beetje nog wat wisselend is. Hij heeft toch wel moeite nog om tot dragen te komen en is toch wel vaak nog wat neerwaarts. Stap mist hij nog wat ruimte en is hij daarin in de takt af en toe nog wat wisselend. Draf zou hij ook wat meer bergop mogen blijven. Hij laat eigenlijk in de draf en de galop wel wat lossigheid, bepaalde lossigheid zien, maar echt het dragen en het meer bergop, dat is eigenlijk nog wel het grootste punt. We hebben de volgende cijfers, de stappen 6, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 6, impuls een 7, maakt een totaalscore van 71 punten. Dit was dus ook tevens de laatste combinatie. Bedankt voor het kijken en bedankt alle ruiters en WB Stables en tot de volgende keer.